Deze beeldjes zorgden woensdag voor veel enthousiasme in het museum Het Belfort in Sluis. Wethouder Patricia van de Vijver legt uit waarom. We hebben vandaag een nieuw beeldje te koop in het museum in het Belfort van Sluis. Jantje van Sluis. Volgens de volksverhalen heeft hij ervoor gezorgd in ieder geval dat de Spanjaarden Sluis niet veroverd hebben. Hij had met de kermis iets te diep in het glas gekeken, waardoor dat hij of in slaap is gevallen of wat dan ook. Maar in ieder geval de klokken hebben niet geluiden en de Spanjaarden hebben in ieder geval Sluis niet veroverd. 2 ondernemers uit Oostburg kwamen met het idee voor het beeldje en namen zelf direct het eerste initiatief. Vorig jaar had ik eigenlijk het idee van het beeldje te maken. Dus van de winter ben ik ermee begonnen. Aan de hand van foto's. En op een gegeven moment kwam het beeldje tevoorschijn. En mijn zoon en ik hebben daar vormen, mallen van gemaakt. En afgegoten in kunststof. En dan daarbij ook de afwerking. Dit is de zilveren, dit is de koperen. En binnen staat nog een bronzen. Een brons. Ja. Dus we vonden het eigenlijk leuk om dit te maken voor de regio. Ja. Het is ons vak niet, maar we vonden het gewoon leuk. Nee, want dat is wel interessant. Zal ik even naar de zoon. Jullie doen normaal inderdaad iets heel anders eigenlijk, hè? Ja, wij zijn normaal gezien 3D-modelontwerpers. En voornamelijk voor de chocoladeindustrie. Dus wij maken daar de eerste modellen voor. Zo heeft Sluis een uniek souvenirtje. Als we naar Parijs gaan kopen we allemaal een Eiffeltoren. Dus als we nu naar Sluis komen dan kopen we allemaal Jantje van Sluis.